Ook wij doen mee met de 100 shuttles of de 1000 shuttles tegen kanker. Jij ook? Hoe het werkt? Is eigenlijk heel simpel. Je gaat op zoek naar een leuke teamgenoot, je beslist samen of je 100 shuttles of 1000 shuttles naar elkaar wilt spelen en dit op een zo kort mogelijke tijd. 3, 2, 1, start. $50.